Ja, dames en heren, we gaan vandaag voor de eerste keer kijken naar een hele speciale optocht. En wel de Limburgse enige grote optocht die waarschijnlijk met deze carnaval gehouden wordt. Neven mij zit een hele trotse vorst van de CV de Doorzitters. Rob Geer, heb ik dat idee bedacht. Hoe komt dat er winst vandaan, jong? Ja, Jacques, we hebben binnen de Doorzitters een geweldige kliek creatieve mensen. Die vooral denken in oplossingen en creatieve oplossingen. En dit is denk ik toch wel het hoogtepunt ervan. Limburg's enige grote optocht. De Lego-optocht. Ja, ik zie het voorzien al. Ik heb shots van TV Spouwbekend natuurlijk de opname is gemaakt. We hebben de Keurstieg al gezien en we zien alweer heel veel publiek, zoals dat in Nerbek normaal gebroekelijk is. En hier gaat de carnavalsvereniging hier al op de wagen. Vertel eens, wij zijn allemaal de bier, of herkennen ze overal? Ja, zeker, we zijn ze allemaal. En wat wel opvult, Jacques, normaal zit voor de prins op de wagen. Dus is nu een grote kist op de wagen gewoon. Heb je enig idee wat dat is, Jacques? Ja, ik heb het gewerkt, laat ik eerlijk zeggen. Ik bedoel, ik zag een verhoed steken en ik heb hem in de kou gezet. Ja, we hebben de prinsen bevroren eigenlijk. We hebben prins Rob de derde en jeugdprins Jesse de eerste op bevroren in de deepvries. En volgend jaar, op het moment dat het weer kind, vallen ze weer de route, dan doen ze weer en dan gaan we volop in de wassen. Ah, is goed zo. Ja, we zijn over de eerste politiewagen, nummer 1. Je kent ze allemaal metvolgen van ons. De Owen Pitty heeft een mooie politiewagen gemaakt. Het is allemaal politie, dit is een beetje Engels. Daarvoor kan het niet gewoon plat. En dit is de eerste wagen die door de Kultstig kunt trekken. En natuurlijk de optocht opent. En dat is al iets. Kijk eens achterin, Jacques. Zeg het. Ik zag volgens mij er een boek zitten. Volgens mij is er een gevangen. Dat is altijd wel te boete gegaan zijn. Dat denk ik wel. Nummer 2 van Joep Cursus. Curves. De Lego logo. Ik ken het logo zelf niet, Rob dich wel. Ja, Lego is er niet met groot geworden, Jacques. Je wilt niet zeggen dat ik niet met Lego gespeeld heb. Ik ken wel de logo's van TikTok en van Google en van weet ik wat allemaal op mijn telefoon kunnen. Maar Lego, daar ben ik niet zo'n toes, moet ik zeggen. Dat is voor mij toch iets ver van mijn bedshow. Daar hebben ze een clubje niet goed in evenwicht. Ja, maar dit is wel weer bijzonder mooi gemaakt met een trekkend voertuig ervoor. Het mooie Lego logo. Beide kanten kunnen ze het lezen. Ja. En kijk, het publiek is tekeer gewoon geweldig. Nummer 3. Volgens mij gaat er een Ferrari voor op staan. CV Fleur op? Ja, CV Fleur op met een fleurige jungle met Piet Panda en Geert Giraf zijn het ook. Heel bekend bij de kringen natuurlijk. Ja, ik zie de panda's. Klopt. En een olifant achterop ook nog? Of heeft hij geen slurf? Ja, dat is een slurf volgens mij vergeten van hem. Want hij zei wel een beetje een olifant te kochen. Ja, zo gaat je al. Of misschien meer een koala, is een pandaberen. Ja, koala. Vuil bloempjes, een spin zijn ik dan ook verstopt. We zullen er regelmatig neven zitten met al die figuurtjes, moet ik zeggen. Want het zijn er wel heel veel. Ja, dat denk ik ook. Als je die kent lijsten om een Lamborghini vullen naar de carnavalsoptocht te laten trekken, dan komt dat wel goed. Dan komt het helemaal goed. Ja, dat is dan ook wel te genieten van een optocht. De Chansenmoelkes, mannekes, de Chansenmannekes, manners. Ja, ik heb gehoord, Jacques, dat deze wagen komt gans uit de Hoggelaar gevaren. Zo, ja, dat is een stuk achter de rug dan. Maar dat hebben ze wel stevig gemaakt. Die zijn al dubbele bijna niet heel breed, dat is ook breed. De wagens moeten natuurlijk ook een beetje aan de norm voldoen. Hè. Ik heb begrepen 8 studs breed en die mogen 40 centimeter lang zijn. En een stut voor mensen, dat zien we een dubje te zijn. Is een dubje, Jacques. Ja. Dus een stut is een dubje. Dat is allemaal technische taal. Ook met heel veel details. Eskimo's. Eskimo's en met een fiets bovenop, die ze daar bovenop gekregen hebben, weet ik gewoon niet. Daar, allemaal makkelijk. De carnaval kan alles. Allemaal maken, jongens. Zelfs de leegsels van de tractor rood geel. En buig een beetje doorzinnig, Jacques. Ja, dan is die 40 centimeter toch te veel geweest. Dan is hem toch iets korter moeten maken. Dan komt nummer 5 de boven gevaren. Dat is natuurlijk de zoon van Daan. Een van de initiatiefnummers. Die heeft zich in de bok gegooid om dit Schwans te maken. Het is de dochter. Is de dochter? Ja, de dochter. Sorry. Het is V. Roze, 5 jaar. En ja, die heeft ook het waanzinnig moois gemaakt. Uiteraard in de kleuren roze natuurlijk, want dat past heel goed. Ja, het meeste wat we natuurlijk zien is natuurlijk een stukje fantasiewereld. Hè. Dat zie je denk ik te creëren op zijn wagen. En dat zullen we dadelijk in al die andere wagens natuurlijk ook wel tegenkomen. Het is niet echt het thema meteen uitgedrukt, maar dat thema zit er wel een stukje in verwerkt. En dat is natuurlijk de gigantische fantasie en natuurlijk van King en van VVR. Mogen we even zeggen. Zeg.
Ja, en de overheid, de Yellow Submarine van de Beatles. Wij het tegenmaker op. Weet je dat toevallig? Ja, de Yellow Submarine is gemaakt door CV de Kevers. En ja, speciaal met deze vastelovend sinds ze boven komen drijven. Leuk. Ja, natuurlijk, veel kennen ze wel allemaal, hè. John Lennon, Ringo Starr, wat wordt het nog? Is toch meer routine-tijd? Paul McCartney, dankjewel. Ik ben ook net zo jong als die. Maar wel leuk bedacht weer om dit hier te laten presenteren, of te mogen presenteren zelfs, want het is echt uniek, hè. Ja, je hebt het uniek al gezien langs de kant ook, een van de sponsoren. Maar voor wel rustig even nemen. Want toch hebben we ook alles mooi mogen opnemen, die hunnende zaak. Ja, precies. Nummer 7. Joost Buijs heeft gemaakt. Dit is heel moeilijk. Dus bovenop zit een ronddraaiend element. En dat is gewoon heel moeilijk om te maken. Dat zet ze met tandwielen en overbrengingen in elkaar. Dus dat maakt het wel bijzonder mooi om hier naar te kijken. En dat is dus ook een trekkend voertuig niet, hè, die dit soort dingen. Hè. Als je dit in het echt maakt, dan was het hartstikke toteloos als er dan ook toch al afgelopen is. Dan is het zo dul wie een 7 anderen. Ja, precies. Gewonnen de stuterballen, CW de stuterballen. Davy, Owen en Fine Klinkers. Het is Davy en Betty en Fine Klinkers. Ja. En ik ken ze een beetje. Dat zijn wel stuterballen inderdaad. Ja. Die gewoon de kwarte keer. En hebben dat dit dan toch in alle rust kunnen maken. Ondanks dat er de stuterbal is, kan ze toch dit soort dingen creëren. Het is ook een beetje fantasie. De wagen staat op snoepjes, confetti. Daar willen ze uitgooien. Een beetje boordmodel hebben ze van gemaakt en toch in een fatsoenlijke vrachtwagen weer de veur gezet. En ze hebben een motto, hè. De CV de stuterballen laten 2021 biesachtig knallen. Vandaar al die dieren op de wagen natuurlijk. Hier komt nummer 9 een Einzelganger. En daar staat, even kijken, op zoek naar vastelovend. Ja, Iris heeft een Einzelganger groep gemaakt. Ja, Einzelganger kent zich geen groep nu, maar ze heeft zich op de fiets gezet op een weelke en dat gaat ook vanzelf verroerd. En Iris is hartstikke gek op de vastelovend en hoopt natuurlijk dat we het volgend jaar echt weer kunnen rondtrekken in een gewone, niet Lego, ondanks dat dit ook een hele mooie optocht is, in een gewone grote optocht in Nerbik. Ja, hier komt een hele speciale groep, CV Batsen Annie Bemelen. En die hebben ook een motto en daar staat met Mickey Mouse aan de top, staat de vastelovend op de kop. Dus vandaar op zoek naar de vastelovend wordt het dus. En dit is CV staat vastelovend op de kop. Ja, op de kop. Ja, we hadden een dikke kop van Mickey Mouse natuurlijk. Hè. Ik moet zeggen, dit beeld hè, is ook gans Nederland rondgegaan, hè, de Mickey Mouse. Hè. Ja, er is zelfs nog bij Jinek is er nog een beeld geweest. Er is bij Jinek nog een beeld geweest in het promo gebeuren. Ook veel figuurtjes op de wagen. Rob heeft zich enige idee hoeveel steen dat ze überhaupt voor zijn wagen hebben. Ja, dat zullen er toch honderden, misschien wel richting de 1000 zijn, denk ik. Want dat zijn er behoorlijk veel. Ja, ze de basis al hebben, dat is best wel heel goed. Precies. Nummer 11 komt bij Jikke en Luc Vochten. En ja, die hebben het hele optochtreglement. Want we hebben ook echt een optochtreglement. Er moet de brandblus, alles moet erop. En dan mogen een bepaalde hoogte hebben. Die hebben zich daar uitstekend aan gehouden. Kijk, dat is de brandblusser. En in verdiepte, hè? Ja, precies. Zelfs de limiter van de muziek hebben ze van 80 dB. Ja. Max met een piek van 84 dB gezet. Nou, ik vind het wel geweldig, hè? Ja, dat zijn precies. echt, die hebben ze alcoholvrij, waar nog te bieden? Alcoholvrij. Dat is ook. En de vlag wat ze bovenop stuurt, daar kunnen ze zelfs nog laten zakken. Zodat ze precies in de hoogte gaan doen. Dat zonder de brug ook komen. Ja, precies. Geweldig. Dit jockey erbij, schitterende wagen. Ja, en toch zijn dit natuurgetrouwe wagens, hè? Want die zitten toch heel veel. Dit jockey erbij, veel muziek. Ja. Dan niet immer carnavalsmuziek. Ach, leuk. Ik vond het de tekst al goed. CV, niet elke troll is lelijk. Nou, wie kleurrijk wil ze hebben? Ja, dan moest je maar net opkomen inderdaad, ja. Dit gaat over Poppy. En ja, ik ben niet bekend met Poppy, misschien zet het dicht gaat. Ja, van heel vroeger. De Poppies waren een of andere zanggroep in het Frans. Maar voor de rest ken ik Poppy ook niet. Ik vind wel dat ze ontzettend kleurrijk gemaakt hebben.
En die houden natuurlijk ook echt heel veel van carnaval om het hier ook echt zo chic neer te zetten. Ja, ik zie een soort van luchtballon achterop inderdaad. Mooi in één gezet. Goed, dat zeg ik het zes, want ik zou een duikersklok zeggen, maar oké. Nog eens echt de diepte beneden. Ja, precies. Ja, wat hebben we hier de fanfare. Ja, eigenlijk is het nu een muziekgezelschap Sint Callistus uit Nerwing. Ja. Ze moeten zich jaren voorbewegen op de wagen en hier kunnen ze eens midlopen, lopen teren. Wat leuk. En ze vonden het ook een hele eer om met deze optocht, ja, loestere muziek, echt, daar gaan we toch weer. Dat drukt de sfeer op van een gewone optocht. Dit is de sfeer, dan ben ik ook een beetje stil ervan. Ik vind het geweldig om te luisteren. Deze muziek en ze zijn gans compleet inderdaad. En ja, dit jaar lopen ze gewoon met en wie chic is dat? Ja, ze vonden het zelfs trouwens heel belangrijk om met te lopen. Ja. Ze kunnen niet missen in Nerwing, maar ze vinden het jammer dat ze niet altijd mee kunnen lopen. Want daar hebben ze de Lune in over. Maar ze gaan wel altijd met zakken. Maar ze gaan wel. Enorm gewaardeerd. Ja, ja. Ik heb nummer 14 van Davy Pitty de ogen. Voor een gitaar en een trompet. Kump. Kump de jonge bed. Ah, Kump de jonge bed. Kijk eens daar. Nou, dat zou minimaal in de muzikant moeten zijn dat hij de creatie heeft voorgesteld. De Sint-trompetten moeten erop staan. Ja, juist. Nu bovenop. De cameraman en VF komen allemaal ogen tekort om het eigenlijk op het schoten te bezien zelfs. Het is zo vuil te zijn en het is zo chic gevoel allemaal. Muzieknoten, alles hebben ze erop gezet. Kijk, dit is het trompet, inderdaad. Ja. Ja, volgens mij liep wel een... Wat is dat? Dat zal de gitaar zijn, denk ik. Ja. Wat een capriolen hadden ze allemaal noemen. Verzeen het dan, de creatief die slijt werkelijk af en toe door, maar dat maakt het ook zo interessant, dit soort dingen. En hier zijn we immers met een slogan met een monstertruck ervoor en dus hem ook hier voorbij rijden. Komen we weer de vastelavond wel door. En dat is van Cas Rozen. Cas, is er ook familie vandaan trouwens? Ja, dat is de zoon. Dat is de zoon. Ja. Ik heb begrepen dat Cas nog wel gaat een keer een nieuw trainer heeft gehaald. Ja, een fatsoenlijke nee. Ja, hier zijn meerdere pogingen aan vooraf gegaan. Ik geloof in een keer of 6 heeft er nog nu in een terrein moeten zetten. Maar dit is het eindresultaat en ik moet zeggen, geweldig. Het ziet er echt chic uit. Ja, en de monsterdruk, ja, kiezen achteraan. Zoals de vlammen nog moeten tanken. Ja, juist. Geweldig. Helemaal compleet. Ja, nou langs de kant staan de lu toch nog verkleed te genieten van deze Lego-optocht. En we gewoon lachen met zingen. Oh, die kent zich het beste, denk ik, hè? Die Niederbacher jongens. Ja, dit is een groepje. Dit is een Niederbacher kwartet en ze hebben misschien niet de beste zanger, maar we maken de optocht wel langer. En dat is een groep die zijn ooit een keer hebben die zich bijeengepakt, zijn geen man van de Rood en geen goed van de Voeten. En die maken geweldige nummers. Men doet woord, Dan, Peter. Ja, het is een beetje. Het is een beetje lastig, want de samenstelling varieert nogal een beetje. Ze hebben veel stand-in zangers. Ik weet wel dat ik. Laat optreden, veel drinken, dan moet af en toe een hoed vallen, natuurlijk. Ja, dat is het. Daar kan ik me niet over laten zeggen. Ja, daarom doe ik het voor dich. Dat is heel makkelijk. CV de overwinning. Ja, wat worden die voorstellen? Het thema is Ridders. Ridders. Ja, Ridders, dat spreekt natuurlijk ook bij die kennen natuurlijk tot hele grote fantasie. Kasteelachtig. Ik zie nog een klein kanon komen. Een hele hoge toren met een ridder erop staan als bewaker. Ik was op de onderbrug. En de draak, ja. Helemaal compleet in een ridderstijl. Hoezo fantasiewereld? Ja, hij zit hier helemaal in. En een ophaalbrug. Ophaalbrug, ja, precies. Ja, compleet met kettingen en alles erop en eraan. Dus die eigen camera daar zoomt af en toe in om die details zo goed mogelijk te vatten. Maar er stond er zoveel op dat ze niet meer allemaal te vatten zijn. Ja. En dat is nou, misschien nog wel jammer zelfs. Volgende keer doen we het nog beter. Maar dat kost ook heel veel tijd, dames en heren. Dit kost heel veel tijd. Met de boeien, met de maken. Nummertje 18 gaan we alweer eraan. Dat zijn weer wagens van de Joep. Joep, daar hebben we nog een keer Joep Curves. En ook hier heeft er weer een grote kop gemaakt. Dat is een hele grote, ik zie hem nog niet eens gans in beeld. Nee, precies. Ook deze past niet onder de brug door. Oh. Een aparte wagen gemaakt zelfs voor hem te trekken, 6 wielen.
Kijk eens, wat een futuristisch ding. Ja, dat heeft het cupje van een Lego pupje zeg maar, nagebouwd en dan in het groot bovenop de wagen gezet. Ja, Dat precies. is met dupje, is het bovenop zo'n vierkant als het dupje van het cupje. Daar heb je best wel wat in details zien. Ja, dit is mooi. Het is moeilijk om een vierkantig dupje rond te maken, zeg ik al. Ja, Want normaal hebben ze ronde dupjes bovenop de kant staan. Die hebben ze nog niet, die dupjes, met die Lego. Moet wel zeggen, de jongens zeggen. Ja. En langs de kant is het ook weer genieten. Heerlijk. Ja, maar nu gaat die aan de kleine loopgroep. Nou, ze zitten wel, ze zijn dus niet aan het lopen. Ja, dat wordt ook wel, moet voor misschien ook even erbij zeggen, dat wordt ook een van de vereisten wel, overlijst een loopgroep, dat zorgt ook bij de muziekkorps. Ja. Het moet wel voor kunnen bewegen, want ja, anders wordt het ook wel heel moeilijk om alles te monteren, maar ook dit is heel leuk gemaakt. Dat is een stilstaande optocht, hè. Dat is geen optocht. Ja, het is, ik kan niet te veel techniek verruimen, het is een iets andere techniek om dat te maken. Het waren propellers erachter gemaakt, zodat Ja, het een beetje vergoed precies. is. Dus heb je waarschijnlijk dat toch wat zich strakkel eens een keer uit vermoeden is en een boord te pakken. Dus Ja. Aan de kant wordt nog muziek gemaakt, zeg ik. Schitterend. Nummer 20. De familie Walen. Ja, Ja, die wonen in de Langwei. Oké. En die hebben de sport omgedoeld ja zeker. naar de Long Meadow Jungle. Zo, Ja, dus ze hebben van de Langwei een jungle gemaakt. dat is Ja, dat leuk. ook schitterend verwoord. En Dus die heeft de buurt gemaakt of zo. Heeft die de buurt ook metgeholpen met boeren. Wat zegt dat? Ja, is dit zo zijn de mot het haast wel dat de sport zich samengepakt heeft en die gaat moois van gemaakt. Je hebt ook weer een dishhockey bovenop. Ja, ze hebben zich wel laten inspireren door de tijd dat we in de lockdown zaten. Hè. Ik bedoel, toen moest je veel wandelen en daardoor is dit ook een beetje ontstaan. Dat ze naar boete moest, hè, lange wandelingen maken. Ja, Misschien ja. dat het dat wel een beetje is geweest. Ja. Hier kreeg we weer een wagen met allemaal bewegende delen. En de zus zit er al een beetje onderaan. Dat zijn allemaal van die tandwielen wat in elkaar overdraaien. Heel lastig om te maken. Ik zou hier een beetje bang voor worden altijd. Bang dat het niet zou breken. Ook tijdens de optocht zelfs, want dat is toch wel heel fragiel, maar wel toch nog stevig genoeg om rond te trekken. Ik zie niet Batman. Heeft dat met de wagen te maken? Ja, dit zijn allemaal superhelden. En de slogan is, superhelden werden ook horen van de vastelavond. Ja, jammer genoeg zo voor een beetje ook wie de prins in de ijskast moeten houden. Ik kan me voorstellen dat ze zo rondrijden, als de ganse optocht, dan best ook horen door. En dat is van CV, ik ken het nog. Ik ken hem nog. Ja, Ja, die komt op de naam. ja Maar ja, oké, precies. dat is vastelavond. Ik verstond wel eens verstil van al die namen. Familie Pitti heeft ook een naam. CV de Pitti. Bestaande uit prinses Davy en prins Owen Pitti. Ja, precies. De zorgs trekkend voertuig Ja. van Macrosol, ook een van onze hoofdsponsoren. En ook dit is weer waanzinnig mooi gebouwd. Feuticus erop, alles compleet. Ja, ze zijn nog een paar jaar geleden al eens met deze wagen in het echt. Al eens met de optocht met geweest, heb ik begrepen. Ja, wie was Prinsenpaar het jubileumjaar rijden. Ja. We hebben als eerbetoon ook CV de Pitties opgericht. En door Die gaan ze prinses Davy en prins Owen. Met het prinsenpaar hebben veel de wind in de zeilen. Dus we willen samen beduchte vastelavondsgevoel delen. Nou ja, dat is natuurlijk allemaal een beetje minder dit jaar, dat vastelavondsgevoel. Maar toch wordt overal genoeg gedaan om dat vastelavondsgevoel wel goed vast te houden. En toch te promoten, in welke vorm dan ook. Ja. CV de Apencup. Dat komt een aanval uit de kop. Ja, met een banaan, zeg ik. Die zijn ook op zoek naar de vastelavond in de jungle. Goed zo. Ja, dat is juist wie vastelavond in de jungle. Dan zullen ze overal niet moeten zoeken om vastelavond dit jaar te vangen. Maar ze hebben hem gevangen in de jungle en beelden hem ook heel mooi uit. Ja, wat hebben ze allemaal op? Ik zie een hoge boom, ik zie allemaal apen erin, een hele grote aap met een banaan. Een bomenhut, dit is echt vuil. Kleine aapjes, ik zie nog een apenverzorger. Het is helemaal... Compleet een derentuin hebben ze het gehad. Ja, precies. We hebben in ieder geval genoeg bananen om de middag door te komen. Ja, precies. Lekker gedeten. Ja. Dat is een kip zonder kop en een halve haan. Nou, daar staat hij geschreven, die 24. Gewoon 4 met z'n tweeën. Weer volle bak er tegen haan. Dat is niet meer dan een Ja. buis.
Ja, precies. Ja. Die hebben vorig jaar ook met gedaan in de optocht wie van een voet in de optocht mocht houden. Ja. En het nummer wat ze nu hoort, ja, dat hoort daarbij. Dat is er ook allemaal op geïnspireerd. En ze bestaan, er zit gewoon heel even voor op staan. 5 keer 11 plus 2. Ja, 55 jaar plus 2. Tel hoe je winst. Ja, of het is geleerd in de vereniging, dat kan ook. Hè. Die bestaan 55 plus 2 jaar. Ja, ja. En ja, wordt CV de Hove aan trouwens. Dat is wel goed om ook te benoemen, denk ik Ja, toch. Hè. goed nervig. Goed Neerbeek. En hier komt een wagen gemaakt door Bloem Mullens, ook goed Neerbeek. En die heeft de bloempjes inderdaad op de tractor staan, denk ik. Ja. Bloem zijn ook de bloempjes boeten. En de deren metgenomen. Hele kleurrijke wagen. Een flinke tractor heeft ze wel gebroekt voor de wagen. En ook in het toren met deren bovenin. Ja, kijk, dat doen we natuurlijk heel graag in de heugd. Hè. Jacques, wat is dat groene nu waar daar bovenop zijn? Die durf ik niet te zeggen. Ook hier de muziek weer aanwezig. De dames gooien gedoe. Let op, de kumper. Wat is het broeder? Ah, dat was jammer. Ja, sommige details gewoon veel over met slopenstraat. Ja. Sleep, eat, alaaf, repeat. Ik ken dat ergens van erop. Ja, er is ooit een nummer geweest. Dit is Sleep, Eat, Rape, Repeat. En Oké. dit is ja, slapen, eten, flink vastelovend vieren. En dan weer opnieuw. En weer opnieuw beginnen. Ja, precies. Oké. En zo gaat dat de ganse vastelovend door. Dit jaar gaat minder, maar andere jaren, ja, ik herken dat wel. Ja, ik ben zo natuurlijk dat met dat soort wat eigenlijk de jongens laat toeskuren. Ja, En dan is het slapen, eten. ja misschien de slaap is misschien zelfs nog wat minder. Ja. Oh, gewoon korter. Gewoon Ja, korter. Het is niet minder, maar echt minder. Korter gewoon. Korter, ja. Het heeft niks te maken met techniek. Wie achter, ik zie allemaal technische dingen en technische mannen die erbij staan. Ja, dat is natuurlijk een raketman. Nee, ja, volgens mij niet zo. Nummer 27. We moeten nu even opletten, hè, want dit is zeer besmettelijk. Ja, dit is echt zeer besmettelijk. En die zijn al, dat weet ik dan, die zijn al jaren besmet. Ja, Dat is niet echt van de laatste tijd, maar die zijn al echt jaren besmet. en de groep het Nerbik. En ik denk dat veel ook besmet zijn daarmee. Allang, al heel lang. En die zijn dan besmet met het vastelovensvirus. En dat, ja, ik denk dat heel veel jullie dat wel herkennen. Maken er wel een hele fleurige kiekenstal. Wie heette die daar ook alweer? Lili, Lala. Kent ze die figuurtjes niet? Zing nog eens, schat. Niet Pokémons. Mimi, Lala, wat ook was het schat? Oh, dat is zo echt veel met een tiet. Oh, Rob, help me man. Nee, sorry. Niet? Ik laat het toch even hangen. Oh, laat maar hangen, geen probleem. Dat ook even tegen. We gaan even naar 28. Nou, Lynn Heusje, wat heeft die? Ja, die zei er is heel weinig te beleven met de vasteloven doen. Ja, ze horen er niet de kippenpieten in, maar kunnen wel lekker, Wel lekker op stok blijven. ja, lekker op stok blijven dan. Dus, en ik denk dat ook veel eieren liggen wel. Ja, oké. Maar ja, ik bedoel, met een beetje carnaval, iets wat in één keer weg. Hè. Meerdere. Smurgen, dat is nou eat, sleep, Ja. repeat. En repeat werden ook die eieren in de bier. En dan een flinke kork mayonaise. En die kort mayonaise. Maar dat is wel voor de stoelgang te bevorderen. Hè? Dat snapt ze natuurlijk wel. Als toen dat 6. Ik weet het zeker. Tenminste bij mij wel. Heerlijk. We zijn op die nummer 29. Het gaat heel snel, we hebben geen loker in de optocht natuurlijk. Maar dit is van vroeger wordt alles beter. Ja, moet ik dat zeggen? Nee. Niet Ja, altijd. dit heeft wel met de bouwwerken van de Lego te maken. Er worden de iconische bouwwerken van de Lego. Als eerste zin van wie kwam een kasteel, een geel kasteel in 1978. Mooi hoor. En daarachter dus de Galaxy Explorer ruimteset in 1979. Ja. En daarachter de Black Seas Barracuda piratenboot uit 1989. En als laatste de Airport Shuttle uit 1990. Goed om te weten, Lego bestaat al meer dan 60 jaar. Heb ik de Airport Shuffle heb ik even gemist, maar... Dan kiek ze nog een keer terug. Dan kiek je hem nog een keer terug als precies. het op tv is. Ja, heel Oké. goed, heel goed. Dat liep wel de tractor van Piet van Piels. Ja, zoals we zeggen we wel. Dat is ook zo'n rooie. Nummer 30, Jasper Kusters. Ach, dat kump uit het Schravelriek. Kijk eens, met de stegel bovenop de toren. Schravel er patiënt in de Lego-optocht van Nerbik.
En Jasper is een hele fanatieke Lego-boer en wie er dat zag, wie er dit voorbij zou komen, denk ik ga me inschrijven. Ja, kijk eens, zelfs de logo's hebben ze zelfs in het klein gemaakt. Ja, daar staan de Schravenleren toch? Daar staan ze allemaal. Ken ze allemaal, meteen. Ja, zeker. Meteen. Zeker. De dames, misschien ook toch wie? Ja. Of hulp, hè? Ik bedoel, Of- al die vrijwilligers noemen ze ook vaak met, hè? Ik wou zeggen, de Schravenleer is een grote vereniging waar veel schoen in zit. Ja, genau, die is gewoon een actief dorp, hè, hoeveel Precies. te doen is. En, Kas. Ja, de Kas is een echte waterrat. Waterratten van mij is? Nee, de waterratten zijn niet van mers. De waterratten zijn van wormen. Ja, zo is dat. Daarvoor heb ik technologie in, wil ik zeggen. En ja, dat hield niet alleen van zwemmen, maar hield ook van de vastelavond. En hij heeft twee hobby's samengevoegd, lekker zwemmen. Op zijn eigen wagen tijdens de optocht. Dat is toch geen werveur. Rob, kan je zich voorstellen? Februari, dan gaat ze op zijn wagen in een zwembroek staan. Ja, ik weet, als je gaat noordelijker iets, dan doen ze ook een wakken duiken en zo dat allemaal. Dus ik denk dat dit, als je dat een beetje verwarmt, lijkt me best wel lekker. Ik zie zelfs gezond is in, maar ik moet er even niet aan denken. Ik zou, ja nee, moet niet. Ik zwem graag, maar niet in de carnavalstijd. CV de Elfkes. Ja, 11, ja, dit is het magische nummer inderdaad. Ze hebben al nummer 32 in de optocht, maar ja, 11 is het wat met de vastelavond, toch? Tuurlijk, ja, dat is overal, hè. Of de straks de 55 hoor. Alles wordt gerelateerd aan de 11. En dit is dus het magische getal, 11 jaar, dat klopt. En de draak wat ze daar zoeken, de paarse draak, ja, die heeft bewaken eigenlijk dat getal 11 en de vastelavond is ook. Gelukkig hebben we tenminste nog nu die overals waken en veel gekke carnavalisten. Ja, zoveel dieren erbij. Volgens mij gaat er alle pupjes over die hangen het er ook op dat ding gebroek, hè. Volgens mij Kijk eens wel, zo. ja. En alle attributen, alles Ja. zit er op een vaandel in gehangen. Als ik het echt zo zie, zou ik zeggen, die hebben de man de kast leeggeruimd met al die vazen en al die putjes en al die pannetjes. En nu hebben ze de Lego-kist uitgehaald. Nummer 3x11 is van de wagen van unieke begeleidingen. En ook hier zien ze weer die mooie draaiende delen allemaal op de wagen. Uniek is natuurlijk ook een van de sponsoren en daarvoor ook deze optocht de gelegenheid gekregen om deze optocht te mogen opnoemen in hun lokaliteit. En het beeld doet de onderwaterwereld. We zijn al de parel en de oester. En ja, zo'n onderwater robot, Ja, een platvisje en dan zie ik dan een kreeft. onderwater vehicles noemen ze die allemaal. Als ze gaat hoe ze met Ja. tot hele grote dieptes kunnen duiken om te kunnen filmen. Ja, Nummer 34, CV Exit. En dat gaat natuurlijk, dat koos ik niet aan bereiken denk ik dit jaar. Dat gaat over het veel besproken item, de Brexit. ja, die Engelanders in de route, hè. Ja, Dan krijg je dit soort dingen, hè. De Tower Bridge en een Mini Cooper. En een Mini Cooper inderdaad, trekt mooi langs de keelsteeg voorbij. Ja. En de grote reuzenrad, hè, wat altijd in Engeland, in Londen staat, hebben ze ook nagemaakt. Wie laat over het? 5 voor 4 op de klok. Oh nee, wat? 5 voor 8? Ja, maar dan zit er weer een oertiet Dan waarschijnlijk. zitten we misschien wel 2 uur met de Brexit. Ja, precies. En hier komt nummer 35, RAF in de wagen gevoerd. En het is een fantastisch kleurenverstijn wat ze zo zien. Ja, Raf is een van de ideegevers zeg maar, om deze optocht te gaan doen. We hebben het niet gedaan in stopmotion zoals hij vorig jaar de optocht heeft gedaan, maar gewoon in het voorbijtrekken van. Ja. En Raf, dat knutselt zoveel met Lego, maar dat heeft er ook weer van uit de Paris van de pap. Die kinderen begeleiden en daar doen ze ook heel veel met Lego. Ja. En maken de meest fantastische wagens. En ja, dat is hier duidelijk te zien. Een beetje ervaring zelfs. Ik bedoel, dat mogen als ervaringsdeskundige Ja, geteld werden. zeker ervaringskundig. Ik heb ook op alleen kunnen zien. Hè. Ja. Hier mooi in ingezet. Hè. Ja, we komen al bij een ene laatste wagen op. De ene laatste wagen, wagen nummer 36, uit het Kutepieters Riek. En ja, Jacques, dit soort dingen ook. Vorig jaar is er wel wat traagjes gebeurd. En ze hebben besloten om toch met te rieën. En de prins Remco de eerste en prinses Rebecca, een
prachtige plek te geven in deze optocht, een beetje als eerbetoon. En wij zouden op de wagens dus voorzien. De inmiddels de Val de Verre het neergelegd, maar hier nog één keer in deze optocht midriet. Leuk voor hem. Ja, het is ook moeilijk dat soort dingen in Ugestraat. Ik weet het toevallig van heel Corbier is. Maar de vastelovend het ook nu gaat gewoon weer door, mensen. Ja. En uiteraard mogen als laatste natuurlijk niet ontbreken. Lien 11 roept best zelf Oud Prins. En Lien 11 is een beetje van ook die clubje, de Oud Prinsen. Hè? Ja, Lien 11 is ieder jaar present. Het heeft een bepaalde tijd zo op het kantje gelegen of er nog in de bus zou komen. Maar we hebben een aantal jaar geleden weer een bus opgeknapt. En Ik zie het. ja, we zijn weer present. Ze ziet goed uit de bus. Hij ziet schitterend uit en hij zwaamt niet zo. Er komt niet heel veel rook uit. Dus, Milieuvriendelijk. hij deed het heel goed. Ja. Ja. Ja, altijd een leuke groep lui van ook Prinsen bijeen. En de dames zijn ook altijd met u op de wagen. De hè? dames zijn er ook altijd en worden altijd het slag goed gegooid. De sfeer is altijd geweldig dan. Ja, dames en heren, we gaan langzaam aan een einde maken aan deze optocht. Of het einde is er eigenlijk al. Je ziet de veegwagen gekomen. Rob, ik moet je ontiegelijk bedanken. Ik zie je nog helemaal heel groot kijken. Ja. Want dit is toch wel het unieks wat je hier hebt neergezet. Ja, dit is zeer uniek en ja, mooi om te zien ook. En ja, alles wat we gezien hebben, het is nog steeds, ik ben nog steeds een beetje aan het verwerken wat ik allemaal gezien heb. Het is geweldig. De straat is helemaal zuiver, dadelijk. Ik denk dat het ook heel belangrijk is. Ja, ik vind ook dat je heel veel werk gedaan hebt, samen met cameraploeg, met al die mensen die hier veel werk ingestoken hebben, die jongens met hun wagens, alle inzenders. En ik heb ook gezien dat je daar heel veel reclame, zelfs landelijke reclame hebt gehad. Dus ik hoop dat je voor het volgende evenement net zoveel aandacht krijgt als voor dit evenement. Rob, bedankt. Ja. En zeker tot de carnaval 2022. Ja, zeker. 2022 gaan we er weer een schitterend spektakel van maken. Dames en heren, tot ziens. Tot Tot ziens. volgend jaar. Joe. Vastelovend zit diep in ons hart. En als kriebelt, dan kunt u het nog boeten. Kost niks wat dat dieget, het blijft hoe ze echt. Vastelovend, het kun je niet sluiten. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer lachen. Hier is het jaar nog versleten, door de zure appelbieten. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer lachen. Dan dansen we, zingen we, gewoon mee van ons. Dan komen we samen en maken lol. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer leven. Is het jaar nog versleten, door de zure appelbieten. En dan zong we weer door. Is het jaar nog versleten, door de zure appelbieten. En dan stond we weer klaar.